ben hier eigenlijk bijgevraagd als onafhankelijke onderzoeker om te kunnen bepalen of het onderzoek inderdaad wetenschappelijk relevant is, goed geborgd kon worden en uitvoerbaar was. Daarbij ook omdat ik hier eerder voor mijn eigen onderzoek, perceptieonderzoek heb gedaan naar de reproductie die hier achter ons hangt en hoe de museumbezoeker daarop reageert. Wat ik een van de meest interessante uitkomsten vond van het onderzoek was hoeveel effect eigenlijk het museum als ruimte, als omgeving heeft voor de beleving van kunst. Want het feit dat we een echt schilderij als veel aantrekkelijker of veel pakkender ervaren, dat is vrij duidelijk in vergelijking met een poster. Maar dat het museum en hoe het Mauritshuis de belichting heeft gedaan, de kleur op de muur, dat dat zoveel effect heeft op die ervaring van het kunstwerk. Dat is ontzettend bijzonder. En wat het nog bijzonderder maakt, is dat het dus eigenlijk het effect dat Vermeer al eeuwen geleden probeerde te bereiken, zo ontzettend kan versterken. Op zo'n dergelijke manier dat je dat niet zou kunnen bij een poster thuis. Wat het onderzoek zo relevant maakt, is dat het heel erg de bezoeker op nummer 1 zet. Want vaak als we naar kunstwerken kijken, kijken we naar het materiaal, het feit dat het uniek is, naar de kunstenaar, hoe bijzonder die wel niet is. Maar vergeten we heel vaak het belang van de bezoeker en alles wat eigenlijk niet bij het kunstwerk hoort, zoals de omgeving, de zaal waarin het wordt gepresenteerd, wat er voor informatie bij staat. Maar daarmee kunnen we ook meer inzicht krijgen in hoe je al deze elementen samen kan laten gaan om zo breed mogelijk publiek te kunnen bereiken.